water, door de beweging van water, dat vind ik ook fantastisch. Daar ben ik ook wel heel erg op gericht ook. En dat zonlicht erin, dat vind ik prachtig. Ja. De wind erin ook, de beweging, er zit heel veel in. Ik heb al een hele grote tekening gemaakt, echt een grote tekening van boegwater. En dus veel opspattend water, heel veel beweging en snelheid ook. En ja, dus je wordt een beetje, als je ernaar kijkt, een beetje ingezogen. Alsof je in nou wel op een boot zit, maar ook bijna alsof je zelf in het water meegezogen wordt. Nou, ik had het van mijn leven nooit gedacht dat ik nog eens een keer een tekening ervan zou maken. Vroeger gingen we heel vaak naar Vlieland en Schiermonnikoog. En ik weet nog dat ik dan als kind het heel lekker vond, heel ontspannen vond om gewoon naar dat boegwater te kijken. Naar dat water wat opzij van zo'n groot schip alle kanten opspringt. En op de een of andere manier ja, word ik daar rustig van of zo. En het is dus ook een beetje een herinnering wel.